De wereld staat in brand. Door klimaatverandering zijn grote groepen mensen in gevaar. Hun thuis zal onbewoonbaar worden door stormen, overstromingen of juist uitdroging. Ook voor dieren ziet het er niet al te best uit. Als ze al niet in gevangenschap in de bio-industrie leven, zal hun leefgebied waarschijnlijk drastisch veranderen, waardoor het nog maar de vraag is of ze kunnen overleven. Daarom doe ik graag verantwoord boodschappen. Zo koop ik bijvoorbeeld, als ik al vlees eet, zoveel mogelijk kip. Dat zorgt voor veel minder uitstoot van broeikasgassen dan rundvlees. Maar toen las ik laatst dat dat dan weer veel meer dierenleed veroorzaakt. 1 koe levert namelijk evenveel vlees op als 200 kippen. Dan red je dan toch mooi 199 dieren mee als je alleen maar rund zou kopen. Dus wat is dan belangrijker? Het klimaat of die 199 levens? Ja, dus dan denk ik, nou dan koop ik toch gewoon een stukje vis. Maar dan wel kweek, want ik wil natuurlijk niet dat de zeeën leeggevist worden. Lekker stukje zalm of zo. Maar nee, ik zie net weer een aflevering van de Keuringsdienst dat om die vissen te voeren heel veel wilde vis nodig is. Zo'n 5 kilo wild voer voor 1 kilo kweekvis. Dit schiet dus ook niet op. En dan denk je, dan doe je toch vleesvervangers? Maar een of andere onderzoeker aan de WUR heeft daar dan ook weer zijn twijfels over. Bij de productie van plofkippen zouden nog steeds minder broeikasgassen vrijkomen. Maar ja, die plofkippen, die zorgen dus weer voor het meeste dierenleed. Gelukkig kan ik wat ik ook koop in de supermarkt dat altijd meenemen in mijn katoenen tote bag. Scheelt toch weer plastic. Of nou ja, katoen is dus veel arbeidsintensiever om te bewerken dan plastic. Je moet het land bewerken, de planten water geven, kunstmest gebruiken, oogsten, verwerken en verschepen. Katoen is ook veel zwaarder dan plastic, dus het kost veel meer energie om te transporteren. Er komen gewoon veel meer broeikasgassen door vrij dan bij plastic. Maar daar staat dan weer tegenover dat plastic wel bijdraagt aan die plastic soep in onze oceanen. Die dood doet het dan weer niet. Ik weet het echt niet meer. I'm gonna start with you, first with this life, with this life.